stralend in het duister. Want de dag is niet meer ver, boven van de luister, die ons weldra op zal gaan. Herders, blijft uw fluiten aan. Laat de bel bim bam, laat de trom bim bom, kierom, laat de beltrom horen. Christus is geboren. Namens de liturgiecommissie van de gezamenlijke kerken van de Westereen heten we u van harte welkom. Ook dit jaar verloopt de kerstnachtzangdienst anders dan andere jaren. De huidige coronamaatregelen laten het helaas niet toe om na 5 uur een kerkdienst of een opname te houden. We zijn dan ook blij en dankbaar dat de techniek ons in staat stelt om u toch een mooie kerstnachtdienst aan te bieden. Ook zijn wij dankbaar voor al degenen die het mogelijk hebben gemaakt om nu op zaterdagmiddag deze dienst op te nemen, zodat u deze opname op kerstavond digitaal kunt volgen. Kerst is een feest van licht. We leven in een donkere tijd, maar hoe donker de duisternis ook is, het licht zal altijd overwinnen. En door de komst van Jezus op aarde wordt het licht. Het licht van liefde en genade, dat we dit mogen ervaren en ook mogen doorgeven. Als gastmuzici zullen vandaag Volkert Hans Tolsma via zang, trompet en saxofoon en Johannes de Graaf op het orgel voor u optreden. Ze zullen ook de samenzang begeleiden, want er is ruime gelegenheid voor u om samen kerstliederen te zingen. Verder zal dominee Bernard de Lauw spreken over de droom van God en wat die voor ons betekent. We wensen u een gezegende kerstnachtdienst toe. Graag wil ik u voorgaan in gebed. Lieve Vader in de hemel, we vragen u een zegen over deze kerstnachtdienst. Door de komst van uw Zoon op aarde mogen wij genade en redding ontvangen. Wat een liefde. U brengt licht in de duisternis. Dat wij dit mogen ervaren, niet alleen tijdens deze dienst, maar ook in ons leven. Dat vragen wij in Jezus' naam. Amen. We vervolgen verder de liturgie.
Geen andere weg valt er te bewandelen dan die van de solidariteit. De handen in elkaar slaan, kleinen en groten, machtigen en zwakken. Geen ander pad is er samen te effenen dan dat van hoop. Vechten tegen de ontmoediging, stapstenen leggen van moed en vertrouwen. Geen betere energie is er dan die van de saamhorigheid. Woorden en daden vinden, die mensen bij elkaar brengen, over alle grenzen heen. Geen krachtiger teken is er dan dat van vriendschap en liefde. Getuigen worden van Gods droom en bouwen aan zijn huis, hier en nu reeds, te midden van de woestijn.
zingt, dus hemel en aarde zingt. Jubel het uit de Heere geest. Wauw, wat kunnen jullie mooi muziek maken, zeg. Ja, we zitten hier in de kerk en u zit thuis. En misschien zit u wel stiekem af en toe te klappen. Maar dank je wel dat jullie ons zo enthousiast maken. Deze nacht, zeg ik, want het is ondertussen nacht geworden bij u thuis. En wij gaan lezen uit Jesaja. Dat is lang geleden. 2000 jaar geleden werd het kerst, maar 800 jaar daarvoor was er al een profeet die een droom kreeg van God en dingen zag die hij heeft opgeschreven, waardoor wij al een indruk krijgen van wat God wil. En ik lees u uit Jesaja 11, vers 1 tot 10. Er zal een nieuwe koning komen, staat erboven. Zoals uit een oude, omgehakte boom een kleine nieuwe tak kan groeien, zo zal uit de oude familie van David een nieuwe koning komen. De geest van God zal in hem zijn. En die koning zal wijs zijn en verstandig. Hij zal sterk zijn en machtig. Hij weet wat God van hem wil. En hij heeft eerbied voor de Heer. Die koning is een goede rechter. Hij luistert goed naar iedereen voordat hij een oordeel geeft. En dan oordeelt hij eerlijk over zwakke mensen en arme mensen behandelt hij goed. Die koning straft mensen streng voor hun fouten. Met zijn woorden doodt hij mensen die kwaad doen. Die koning is altijd rechtvaardig. Hij is eerlijk en trouw. En als die koning komt, zal er vrede zijn. Een wolf speelt met een lammetje. En een panter ligt naast een bokje. Een kalf eet samen met een leeuw en een klein kind past op beide dieren. Een koe en een beer lopen in één wei. En hun jongen liggen bij elkaar. Een leeuw eet gras, net als een koe. En een kind speelt zonder angst bij het nest van een gevaarlijke slang. Als die koning komt, doet niemand meer kwaad. Geen mens doet kwaad op de heilige berg van de Heer. Want de aarde is vol met mensen die de Heer kennen. Zoals de zee overal gevuld is met water. De nieuwe koning zal een voorbeeld zijn. Alle volken zullen naar hem toe gaan. Iedereen zal bij hem komen. En de stad waar hij woont zal schitterend zijn. Dat was de droom, de visioen, profetisch visioen dat Jesaja had. En 800 jaar later begonnen er dingen te gebeuren waar wij vandaag de dag nog steeds over denken. Waar we de liederen over zingen, waardoor we kerstfeest vieren. En ik lees u dat voor met de bekende woorden uit Lucas 2. Ik lees vers 1 tot 20, het hele kerstevangelie.
In die tijd kondigde keizer Augustus een decreet af dat alle inwoners van het rijk zich moesten laten inschrijven. Deze eerste volkstelling vond plaats tijdens het bewind van Quirinius over Syrië. En iedereen ging op weg om zich te laten inschrijven, ieder naar de plaats waar hij vandaan kwam. Ook Jozef ging op weg om zich te laten inschrijven. Samen met Maria, zijn aanstaande vrouw, die zwanger was, reisde hij van de stad Nazareth in Galilea naar Judea, naar de stad van David, die Bethlehem heet, aangezien hij van David afstamde. Terwijl ze daar waren, brak de dag van haar bevalling aan. En ze bracht een zoon ter wereld, haar eerstgeborene. Ze wikkelde hem in doeken en legde hem in een voederbak, omdat er voor hen geen plaats was in het gastenverblijf. Niet ver daarvan brachten herders de nacht door in het veld. En ze hielden de wacht bij hun kudde. Maar opeens stond er een engel van de Heer bij hen. En werden ze omgeven door de stralende luister van de Heer, zodat ze hevig schrokken. Maar de engel zei tegen hen: wees niet bang, want ik kom jullie goed nieuws brengen. Dat grote vreugde betekent voor heel het volk: vandaag is in de stad van David jullie redder geboren. Hij is de Messias, de Heer. En dit zal voor jullie het teken zijn. Jullie zullen een pasgeboren kind vinden dat in doeken gewikkeld in een voederbak ligt. En plotseling voegde zich bij de engel een groot hemels leger dat God prees met de woorden: eer aan God in de hoogste hemel en vrede op aarde voor de mensen die hij lief heeft. Toen de engelen waren teruggegaan naar de hemel, zeiden de herders tegen elkaar: nou, laten we naar Bethlehem gaan om met eigen ogen te zien wat er gebeurd is en wat de Heer ons bekend heeft gemaakt. En ze gingen meteen op weg en troffen Maria aan en Jozef en het kind dat in een voederbak lag. Toen ze het zagen, vertelden ze wat hun over het kind was gezegd. En alle die het hoorden stonden verbaasd over wat de herders tegen hen zeiden. Maar Maria, die bewaarde al die woorden in haar hart en bleef erover nadenken. De herders gingen terug, terwijl ze God loofden en prezen om alles wat ze gehoord en gezien hadden. Precies zoals het hun was gezegd. Nou, deze beide lezingen uit de Bijbel, die mogen ons bemoedigen. Het mag donker zijn, maar midden in het donker gaat een licht schijnen. We gaan samen zingen Licht in de Nacht. En de mannen hun instrumenten. En wij zingen uit Opwekking 5:27, Licht in de Nacht.
O nacht, vol licht. O nacht, dat Jezus kwam. Wat Hij ons leert, is geven om een ander. Liefde alleen is de weg die Hij wees. En als Hij spreekt, verbreekt Hij alle banden. Vrij van het juk van verdrukking en vrees. Uit ons hart en dwars door alle tranen ontspringt een lied dat jubelt door de tijd. Prijs nu zijn naam, de naam van alle namen, en geef Hem glorie in alle eeuwigheid. En geef Hem glorie in alle eeuwigheid. Nu zijn naam, de naam van alle namen, en geef Hem glorie in alle eeuwigheid. Nu zijn naam in alle eeuwigheid. En geef Hem glorie in alle Beste mensen, u zit thuis misschien met een oliebolletje, bij een kaarsje, maar u hebt ook ingeschakeld en u kijkt mee en u leeft mee met deze kerstnachtdienst. Ondertussen gaat het dagelijks leven door en een van de dingen die erg spelen is dat we weer een nieuwe regering krijgen. Eindelijk, nieuw kabinet. En er wordt enorm over gedebatteerd. Heel wat gepraat, misschien bij u thuis ook wel. Iedereen heeft zijn mening en het gaat over wie er wel en niet inkomen. Want wie de leiding krijgt en welke plannen er zijn, dat gaat heel wat bepalen het komende jaar. Waar wordt er geïnvesteerd? Waar wordt er bezuinigd? Welke keuzes worden gemaakt? En dan wordt daar dwars doorheen in Nederland ook nog gediscussieerd en gepraat over de nieuwe bestuurscultuur. De manier waarop we onze samenleving en het overleg wat we moeten hebben vormgeven. En een nieuwe bestuurscultuur is volgens heel wat mensen hard nodig. En als we daarover nadenken, dan zijn we haast ongemerkt aangekomen in de kerstnacht bij het kerstevangelie. Als we het hebben over plannen die er zijn, het kerstevangelie gaat over de plannen die God heeft.
En ook over wie volgens God de leiding moet hebben in deze wereld. En het gaat over welke keuzes we moeten maken. En waar we op investeren, niet alleen met geld, maar met heel ons leven. En het gaat om een nieuwe bestuurscultuur, maar meer dan dat, het gaat over een hele cultuur, over ons hele manier van leven. Want daar heeft God ideeën over, plannen voor. En inderdaad, ook voor God maakt het alles uit wie er de leiding heeft. Daar heeft God een droom over, een ideaal. In het Bijbelboek Jesaja wordt bijna 3000 jaar geleden, 2750 jaar geleden, door een profeet van God verteld over de plannen, over de idealen van God. En over wie de leiding zou moeten hebben. Jesaja brengt haast als een dichter onder woorden wat de droom van God is. Wij kennen allemaal Martin Luther King, die op een gegeven moment, op een kritiek moment, een toespraak hield en begon met de machtige woorden: I had a dream. Ik heb een droom. En toen vertelde hij hoe het zou kunnen in de samenleving. Nou, op diezelfde manier had Jesaja een droom. En die droom ging over een nieuwe koning. Ik droom van een nieuwe koning. En een koning die ook een hele andere manier van leven met zich meebrengt. En dan beschrijft Jesaja wat die koning zal zijn, hoe die zal zijn. Hij droomt de droom van God en zegt, die koning die zal vol zijn van de geest van God. Die zal gedreven worden door de dingen die God kostbaar en belangrijk en mooi vindt. Door de ideeën van God. De geest van God zal in hem zijn. En die koning die zal wijs zijn en verstandig. Die zal sterk zijn en machtig. Je zou bijna kunnen zeggen, die zal daadkrachtig zijn. Wat hij wil, wat zijn liefde wil bewerken, ontzegt hem zijn vermogen niet. Hij zal doen wat hij bedenkt. En hij weet wat God van hem wil. Want hij heeft eerbied voor de Heer. Hij laat zijn oren niet hangen naar wat de mensen allemaal vinden. En alle verschillende meningen. Maar hij is afgestemd op God, die koning. En hij gaat dingen op orde brengen. Hij is een goede rechter. En hij luistert goed naar iedereen voordat hij een oordeel geeft. Hij weegt het goed af om besluiten te nemen. En dan oordeelt hij eerlijk over zwakke mensen en over arme mensen. Die normaal gesproken in die samenleving geen kans hadden. Maar bij hem juist wel. Kijk, en zo droomt Jesaja over die koning. Wij hebben wel eens kritiek op de overheid. Maar ik kan u verzekeren, in die tijd was het nog echt wat anders. De machthebbers van die tijd leken totaal niet op deze koning. En het is eigenlijk mooi om te bedenken dat ondertussen deze manier van denken van deze koning enorme invloed heeft gehad in het denken van het Westen. In het denken dat beïnvloed is door het Jodendom en het Christendom. Want deze dingen vinden wij nu ook. En het is al een eerbewijs aan de droom van God dat hij bezig is uit te komen. Dit vinden wij al. Het zal niet altijd lukken. En daar wordt nog over gesteggeld. Maar het zijn waarden en normen die al bij onze overtuiging zijn gaan horen. In die tijd hebben de mensen geluisterd en waarschijnlijk gedacht, oh, dit is te mooi om waar te zijn. Zo'n koning, oh, die zouden we wel willen. Maar ja, Jesaja is dan wel eerlijk. Want dan zegt hij,
als je dat wenst, zou ik zeggen, pas wel op wat je wenst. Want die nieuwe koning, als die het in orde gaat maken, als die de foute dingen gaat rechtzetten, als die het verkeerde gaat wegnemen, dan gaat hij dat ook in jouw leven doen. Dan kun jij niet blijven leven zoals je leeft. Nee, sterker, die koning straft mensen streng voor hun fouten, zegt Jesaja. En met zijn woorden doodt hij zelfs mensen die kwaad doen. Jesaja, die ziet inderdaad dat die koning niet zomaar alles kan laten zoals het was. En degenen die de Bijbel kennen, die voelen wel aan dat er meer nodig is op dit punt. En dat het Nieuwe Testament gelukkig nog een grotere blik heeft over hoe die koning dit oplost. Dat hij het kwaad weg wil nemen. Uiteindelijk, zegt Jesaja, zie ik dan een wereld tot stand komen, die is geweldig. Die koning die zal iets teweeg brengen waar je alleen maar van kan dromen. En dan krijgt hij een soort visioen van vrede en verzoening. Dan zegt hij, de uitersten die zullen bij elkaar komen. Een leeuw die normaal een beest opeet, eet nu gras. En verscheurende dieren spelen nu met hun prooi. Dat is een beeld van hoe door de nieuwe koning vrede kan komen tussen uitersten. Hoe de polarisatie, om het maar in de taal van onze tijd te zeggen, kan overbrugd worden en verzoening kan plaatsvinden. Verzoening met God en verzoening met elkaar. Hoe als het ware het paradijs weer kan beginnen. Oh, Jesaja wordt overweldigd door deze droom. En hij moet, als degene die dat mag uitspreken, waarschijnlijk diep onder de indruk geweest zijn van wat God hem gaf om te spreken. Alleen toen hij zijn ogen weer opendeed, toen was het helaas op dat moment nog heel anders. Want in die tijd, in de 8e eeuw voor Christus, leek zo'n droom bedrog. Het was een en al ellende. De wereld was een puinhoop. Overal waren oorlogen. Israël werd aangevallen vanuit het oosten door de Arameërs, vanuit het westen door de Filistijnen. De koningen waren op zijn best gesproken ongelovig en goddeloos. En waren alleen maar op hun eigen eer uit. En het was een puinhoop. En het ging helemaal niet goed met de wereld. En misschien zijn er velen van ons die zouden zeggen, nou dat is nu ook. Het gaat nu ook niet goed met de wereld. Het gaat ook steeds slechter en ik word er zwaarmoedig van. Ik verlies de hoop. De droom van Jesaja was inderdaad niet alleen maar hoopvol. We weten niet precies hoe dat geweest is, hoe dat visioen, hoe die droom is geweest. In hoofdstuk 9, 10 en 11 gaat het daarover. Maar hij heeft door al die legers en door al die ellende die hij gezien heeft, begrepen dat deze wereld er als een woestenij bij ligt. Niemand te vertrouwen. Geen hoop. En de koning van Israël? Ellende. De koning van Israël. De dynastie van David, waar ze zo op gehoopt hadden. Puinhoop. Verrot. Omgehakt. En hij kreeg een visioen van een stronk, omgehakte boom. De trotse boom die het had moeten zijn. Het koningschap van David. Weg. Op de koning hoef je dus ook al niet te hopen. En dan in dat visioen buigt God zijn aandacht. De aandacht van de profeet die gericht is op die afgehakte boom, op het hopeloze van de koning waar ze op gehoopt hadden. De aandacht wordt opeens getrokken tot een klein takje aan de zijkant van de boom. En God zegt tegen hem,
Jesaja, zie je dat takje? Dat takje komt uit die boom. En die afgehakte tronk kan nog een nieuw takje voortbrengen. Dat takje kan groter worden. Dat takje is de nieuwe koning waar je op kan hopen. Jesaja haalt adem. En 700 jaar later, in een donkere nacht waarin voor niemand meer hoop leek te zijn, werd in de stad van David een jongetje geboren. In de stad van David. En de vader en de moeder, voor zover je dat vanuit de menselijke kant kon bekijken, waren Jozef en Maria. En die warempel stamde af van David. En zo paste de geboorte van dit jongetje in die eeuwenoude profetie over Davids koningschap, waar dus een klein takje aan zou groeien. Er zou weer een koning in de lijn van David komen. Die koning kreeg de naam Jezus, de redder. En wat Jesaja gedroomd en geprofeteerd had, werd, of moet ik zeggen, wordt vervuld door Jezus. Want het is niet zomaar simpel klaar. Het is bezig vervuld te worden. En die nieuwe koning, die begint heel anders dan alle andere koningen. Niet in een paleis. Hij brengt een nieuwe bestuurscultuur, zouden wij zeggen. En hij begint niet als een dappere vorst die op een groot paard naar binnen komt rijden en de eer van mensen krijgt. Hij begint als een babytje wat nauwelijks opgemerkt wordt. Als je het niet wist, zou je het niet zien. En hij is geen dictator die bepaalt dat er gebeurt wat hij zegt. Hij dwingt niemand. Hij manipuleert niemand. Het begint als een klein takje, zoals de profeet het al gezegd had. En je vraagt je af of alle mensen die vanavond kerst vieren en die best iets over de baby Jezus willen zeggen, die daar ook wel vertederd door worden, of die doorhebben dat deze baby de manier is waarop God een nieuwe koning in deze wereld introduceert. Jezus is een andere koning geweest dan alle andere koningen. Als hij groot wordt, vertelt hij over zijn koninkrijk en de mensen zijn verbijsterd. Nog nooit hebben ze iemand zo horen spreken als koning. Een koninkrijk van liefde. En hij wil dat mensen leren dat ze elkaar iets moeten gunnen. Ze moeten leren om nederig te zijn. Hij wil dat de mensen die bij zijn koninkrijk horen, leren om hun fouten toe te geven. En dat ze leren om vergeving te krijgen. Een koninkrijk waar niet de machtigen en de sterken de leiding hebben, maar waar de zwakken, de treurenden, de vredestichters zalig genoemd worden. En waar de kinderen de baas zijn. Want wie niet wordt als een kind, die past er helemaal niet bij, zegt Jezus. Deze koning is zo zwak, tenminste zo lijkt het, dat je hem kunt arresteren. En dat werd ook gedaan. Jezus werd gearresteerd door de Romeinen. Hij werd voor het Sanhedrin en later voor Pilatus gebracht. En Pilatus zei dan ook spottend tegen hem: ben jij nou een koning? Want de soldaten van Pilatus, die hadden dat gerucht gehoord. Die hadden hem een koningsmantel aangetrokken en een doornenkroon op zijn hoofd gezet. Ben jij nou een koning? Mijn koninkrijk is niet van deze wereld, had Jezus gezegd. Nou, maak hem dan maar dood. En dat kon. En deze koning is toen gestorven.
Maar wonderlijk genoeg. Toen begon duidelijk te worden wat voor koning hij was. Want de dood kon hem niet vasthouden. Hij is opgestaan uit de dood. Machtiger dan de dood is hij zijn koningschap gaan vestigen. Nog steeds op dezelfde manier. Volgens de nieuwe bestuurscultuur van het koninkrijk van God. Niet met dwang, niet als dictator. Maar hij is zijn koninkrijk gaan vestigen. En praktisch betekent dat hij aan u vraagt: wil je mij als koning erkennen? Wil je van mij vergeving krijgen? En wil je in je leven met mij gaan leven, zodat er vrede op aarde komt? U kijkt naar een kerstviering van de gezamenlijke kerken van de Westereen. Wij hebben heel wat verschillen onderling. We houden van verschillende soorten muziek. We hebben verschillende gewoontes. Maar ik kan u namens alle kerken zeggen: dit is waar we het elke zondag over hebben. En door de week ook nog wel eens. Over deze koning. Wat hij ons wil geven. Zijn vergeving. Zijn nieuwe ideeën. Zijn bemoedigingen. Zijn kracht. En als u vandaag kerst viert en de ogen hebt gericht op het kindje en daardoor vertederd wordt, terecht, zou ik zeggen: mag ik u dan ook uitdagen om hem als de koning te zien? Het maakt wel degelijk uit wie er de leiding heeft het komende jaar. En welke plannen er zijn. Het komende jaar mag u leven met Jezus. Dat is maar een gebed weg. U vouwt uw handen, of dat niet eens. U sluit uw ogen, of dat niet eens. Een gedachte is genoeg. Heer Jezus, u bent de koning. Ik wil met u proberen te leven. Ik erken u als koning. En namens de kerken van de Westereen wens ik u dan vrede van de koning in het komende jaar. Voor dit kerstfeest en alles wat er komt. Amen. En we luisteren naar de muziek die voor ons gemaakt wordt.
Fantastisch. Ik wil nu graag de collecte bij jullie aanbevelen. De collecte die gaat naar Kerk in Actie voor een beter leven voor vluchtelingenkinderen in Griekenland. Wij zijn hier in Nederland bang en bezig met alle opgelegde beperkingen. Maar deze kinderen zijn heel ergens anders mee bezig. Die hebben bijna geen voedsel, geen kleding, geen onderwijs en geen perspectief. Laten we ze van harte ondersteunen via onze collecte. Hier in de kerk doen we dat straks bij de uitgang. En de kijker die krijgt straks op het scherm de mogelijkheid om te geven. Dank u wel.
We zijn alweer bijna aan het einde gekomen van deze dienst. En ik wil graag een dankwoord uitspreken. Wat is het een voorrecht dat we ondanks alles zoveel hebben waarover we dankbaar kunnen zijn. Ik wil namens de Kerstnacht Zangdienstcommissie en ieder bedanken die aan deze dienst hebben meegewerkt. Ik noem geen namen, want dan vergeet ik mensen. Maar dank aan de commissie, bijzondere muzikale bijdrage, de techniek, de PKN voor het beschikbaar stellen van het bijzonder mooie kerkgebouw. Dankbaar is zeker ook voor het gesproken woord. En toch wil ik afsluiten met een naam. We hebben als kerkgangers vaak voor in de mond hoe we het evangelie moeten verkondigen. En daar is in principe niks mis mee. Maar laten we zeker in deze donkere en voor velen eenzame coronatijd een voorbeeld nemen aan dienstbaarheid. Dan kun je vandaag al het verschil maken. Als we dit kerkgebouw betreden, is er altijd een warm ontvangst, een luisterend oor, een oprecht bakje koffie en een bemoedigend woord. Ondanks dat dit Kosters echtpaar het niet altijd makkelijk heeft, stralen ze de liefde en dienstbaarheid van Jezus uit. Dankbaar ben ik voor hun. Douwe en Lukke en ook Eddie en Jeltje, bedankt. En wij mogen ook God danken en samen bidden. Vader in de hemel, wij danken u dat het u nooit uit de hand loopt. Dat u bijna 800 jaar van tevoren al hebt laten weten aan een profeet hoe het zou gaan en wat uw plannen waren. Voor ons is dat een ontzettend lange tijd, Heer, maar u bent eeuwig. Voor u is dat een moment. Ook nu loopt het u niet uit de hand. En ook nu mogen wij met u als koning leven. Wil u vragen, Heer, wilt u in ons hart kijken? En als we verlangen naar uw koninkrijk en ernaar verlangen om met u als koning te leven, wilt u ons dan helpen om inderdaad in geloof te gaan leven? Wij danken u voor de vele mensen die elkaar dienen. Gelukkig binnen en buiten de kerk. En helemaal in deze moeilijke tijd. Vader, zo danken we u dat we deze avond bij u mochten zijn. Even op bezoek. Mochten luisteren naar de muziek en voor u muziek mochten maken en zingen. Wilt u zo met ons de nacht ingaan? Eerste kerstdag en zo het eind van het jaar. Wij willen niet alleen leven. Niet alleen wandelen. Niet alleen door het leven gaan. Maar met u. En we danken dat u dat ook wilt. En bidden dit in Jezus' naam. Amen. En dan mag ik de zegen uitspreken. En dat betekent heel praktisch dat het er een belofte is dat God zelf bij ons is. De genade van de Heer Jezus Christus. En de liefde van God de Vader. En de aanwezigheid van de Heilige Geest is met u allen. Amen.